Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er bij de brand op Bonaire schadelijke stoffen zijn vrijgekomen. We hadden gisteren al het bericht dat op dinsdagavond in de nachtelijke uren er brand is uitgebroken op de landfill in Bonaire. En dat is nu grotendeels geblust. Er is nog wel sprake van enige rookontwikkeling. Maar inmiddels is duidelijk dat er gevaarlijke stoffen zijn vrijgekomen bij die brand. Met behulp van externe expertise wordt er nu hard gewerkt om te achterhalen in welke mate dit het geval is. Dat heeft het Openbaar Lichaam Bonaire bekendgemaakt. Zoals gezegd is de brand grotendeels uitgebrand. Er is nog sprake van rookontwikkeling. Maar omwonenden die binnen een straal van 1 kilometer van de landfill wonen, hebben ook voor de komende tijd een andere slaapplaats opgelegd gekregen. Ze mogen zelf gaan zoeken. Er wordt hulp geboden. In ieder geval is het niet verstandig dat ze weer in hun huis komen. Dat wordt verder nog allemaal onderzocht wat er precies zich heeft afgespeeld, welke stoffen precies verbrand zijn. Maar in ieder geval iedereen die in een straal van 1 kilometer rond de landfill woont, kan beter niet eigen geteeld groente of fruit eten. Zo heeft het Openbaar Lichaam bekendgemaakt. CAM bereidt zich voor op gevolgen arrestatie. Dat heeft te maken met de arrestatie van Miguelangelo Lo Martinez, de leider van CAM en het enige parlementslid. Hij werd dinsdag opgepakt op verdenking van witwassen en drugshandel. Vandaag moet hij voor de rechtercommissaris komen en dan wordt gekeken of de aanhouding rechtmatig is verlopen. Als dat gebeurd is, dan blijft hij naar alle waarschijnlijkheid vastzitten. En dan is het de vraag wat de CAM gaat doen. Neemt Martinez afstand van zijn statenzetel? En dan komt waarschijnlijk nummer 2 Anthony Gaudet in het parlement. Dat zou dan alles mogelijk maken om de minister van CAM te benoemen. Want de minister benoemen zonder dat er een vertegenwoordiging in het parlement is, dat is waarschijnlijk rechtskundig niet mogelijk. Maar het heeft in ieder geval gevolgen. Wat gebeurt er met de positie van de zetel van Miguelangelo? Wat gaat Anthony Gaudet doen? Gaat hij terug na al die jaren dat hij in de politiek is geweest? Wat doet de MFK? En komt er daadwerkelijk een minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn namens CAM? Dus de komende dagen worden spannend wat het politiek gesproken betreft. Wat de PNP betreft kunnen er beter nu al verkiezingen komen. Dat zegt de leider van die partij, Rudmilda Lamoni Cecilia. Zij heeft aangegeven dat wat haar betreft de situatie zo diffuus aan het worden is met een partij die een minister levert waarvan het parlementslid vastzit, niet in de gevangenis, maar verdacht wordt, dat het beter zou zijn voor Curaçao als er nu verkiezingen worden gehouden. Tegelijkertijd ziet ze dat niet echt gebeuren. Ze denkt niet dat de regering daartoe overgaat, maar wat haar betreft is dat de beste oplossing. Duo vrijgesproken van bedreiging. Het was een paar weken geleden een grote zaak toen duidelijk werd dat 2 mannen zich voor de rechter moesten verantwoorden wegens bedreiging van de hoofd van een carnavalsgroep. Die had een groot bedrag geleverd. In eerste instantie werd gesproken van 4 miljoen. Later ging het om een bedrag van 1,15 miljoen. Nog steeds een astronomisch bedrag. Degene die dat geld moest terugbetalen voelde zich bedreigd en was naar de rechter gestapt. Maar nu heeft de rechter gezegd van nee, deze 2 worden niet worden niet veroordeeld wegens bedreiging. Dus die zaak is helemaal van tafel af. Wat nog wel staat is de schuld die betaald moet worden. Forse straffen geëist voor drugssmokkel, meer zaken in de rechter. Gisteren zijn er straffen geëist van 5, 8 en 9 jaar. Tegen mannen die verantwoordelijk worden geacht voor de smokkel van cocaïne via containers die via TUI naar Nederland werden gebracht. Het zou om een totale hoeveelheid van 84 kilo cocaïne gaan. En volgens het Openbaar Ministerie moeten de mannen gestraft worden omdat duidelijk is dat ze daarvoor verantwoordelijk zijn. Campagne Arma Takarma van start. Dat is gisteren gebeurd. Het officiële begin van deze bewustwordingscampagne. Arma Takarma heeft plaatsgevonden bij het Maristella SBO. En de campagne is gericht op het creëren van bewustzijn onder jongeren over het gevaren van vuurwapens. Er worden onder meer workshops gegeven, er komen podcasts, een jingle van een rapper op allerlei manieren om maar te zorgen dat jongeren bewust zijn dat
een wapen geen speelgoed is, dat er heel veel risico's, heel veel gevaren aan zitten om op die manier de verspreiding van wapens op Curaçao tegen te gaan. En dan zijn de slachtoffers van het brugongeluk herdacht. In 1967 is er een ongeluk plaatsgevonden bij de bouw van de Julianabrug. Dat gebeurde op 6 november. Ook op 7 januari 1972 zijn er slachtoffers gevallen. Het zijn gebeurtenissen waar nog steeds bij stil wordt gestaan. De vakbond, de katholieke kerk. Gisteren kwamen ze bij elkaar om de in totaal 15 slachtoffers te herdenken. Die hun leven hebben gegeven voor de bouw van deze brug. Die nog steeds centraal in Curaçao staat en die nog steeds een belangrijke verkeersader is. Tijdens de bijeenkomst werd vooral het belang van veiligheid op de werkplek nogmaals benadrukt. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar is meer duidelijkheid over de nieuwe ministerploeg. De ministers die zijn voorgedragen, zijn door de screening gekomen. En zoals het er nu naar uitziet, zullen de ministers op 26 november worden beëdigd. Dat heeft Luc Merselina gezegd. Hij is demissionair minister-president. En ook in de nieuwe regering zal hij terugkeren als minister-president. Momenteel is hij ook statenlid, dus het is een dubbele functie. Maar op 26 november moet de nieuwe situatie ingaan. Hij moet voor 15 oktober zijn eindverslag aan de gouverneur leveren. Maar de ministers zijn dus al door de screening. Merselina heeft daarvoor een eindrapport gehad van onder meer de Veiligheidsdienst Sint Maarten. Hij is blij dat het nu eindelijk afgerond is en dat de regering verder kan gaan. Naast Merselina, die nu in het parlement zit en demissionair minister-president is, gaat het ook nog om Grisha Heilige Marten. Zij is ook parlementariër en keert weer terug als minister van Toerisme, Economische Zaken en Transport, waar ze nu demissionair minister voor is. Dus Sint Maarten zal voor het eind van de maand weer alles op orde hebben wat dat betreft. Dan gaan we even naar Curaçao terug, want er viel veel regen gisteren en er gebeurde veel op straat. Zo vond er een auto-ongeluk plaats in Santa Catarina. Daar knalden 2 auto's tegen elkaar op. Een van de chauffeurs moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Veel materiële schade en dat gebeurde ook terwijl het regende. Bij Hato was er ook een ongeluk tussen een auto die uit de luchthaven kwam en eentje die er langs reed. Leverde ook veel blikschade op. En sowieso waren er veel ongelukken gisteren op straat. En er was natuurlijk sprake van wateroverlast. Vooral bij Biesheuvel was er veel wateroverlast bij de Snipweg. Elke keer weer weten we dat het daar gaat gebeuren. Net zoals we elke keer verwachtingen krijgen over het vallen van regen. Maar gisteren barstte het echt goed los. En dat had onder meer bij de Cascoraweg ook tot gevolg dat een boom voor een deel op de weg terecht kwam. En daar moest de brandweer bij ingrijpen. Dus er gebeurde veel op straat. Gelukkig zonder al te grote ongelukken.
Dan gaan we naar Venezuela, want de president van Venezuela zegt dat hij blij is met de nieuwe president van Amerika. Het probleem is natuurlijk dat Amerika de president van Venezuela tot nu toe niet herkent, omdat ze zegt dat er sprake is van valse verkiezingen. Maar Nicolás Maduro heeft in ieder geval gezegd dat hij uitkijkt naar een nieuw begin in de betrekkingen met de Verenigde Staten. In zijn eerste ambtstermijn leidde het tot een breuk in de diplomatieke banden tussen beide landen. Maar nu ziet Maduro dit als een nieuw begin. Hij ziet het als een win-win situatie en het zal zowel goed verlopen voor de Verenigde Staten als voor Venezuela. De regering van Maduro feliciteerde Trump met de overwinning in de Amerikaanse presidentsverkiezingen en sprak de bereidheid uit om goede betrekkingen op te bouwen. Die betrekkingen zijn dus in 2019 bij de eerdere verkiezingen verbroken, omdat Amerika toen oppositieleider Juan Guaidó had erkend als waarnemend president van Venezuela. We gaan kijken hoe het zich ontwikkelt. Trump is nog steeds feest aan het vieren met de grootste overwinning voor een republikeinse kandidaat sinds jaren. En hij is onbetwist de nieuwe president van Amerika. Daar gaan we nog veel van horen en dat gaat u onder meer horen hier bij Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.